Moele met Pelt, goeiedag. En weer met Wim Gont voor Hu Moele. Dat is een man die weet besteed over heel veel dingen in hele en omstreken. Hij had diverse passies, bijvoorbeeld vastgelopen, maar ook bijvoorbeeld voetbal. Ik ga het over Henk Buetink. Henk, fijn dat ze met me wil schallen. Hey, van harte welkom. Frans, leuk je te ontmoeten. Deze samenstelling, hartstikke fijn. Verzet ons gelegen zijn. Oké. Wat wil ze drinken? Een kopje koffie. Kopje koffie. Loes, koffie hebben we ook wel, hè? Moele met Pelt. Moele met Pelt. Henk Buetink. Ik ken de als onderkeuning van Heksenberg, maar de geest dat gans verduutje. Het is hoe het ergens begos. Wie wordt het bij Henk? Waar stond die weekske? Ik ben geboren op de vroedvrouwschool op Helebaan natuurlijk. Hè. Opgegroeid in Helebaan. Weliswaar van maar tot 4 jaar. En de pap en de mam die houden zich uit, we willen weg onder de vleugels van de family. En die zagen, wij gaan aan de andere kant van het spoor wonen. Dat wordt een hele uitdaging. En zodoende is in de nieuwbouwwijk terechtgekomen in Heksenberg. En daar ben ik eigenlijk opgegroeid. Ja. En daar heb ik eigenlijk het grootste gedeelte van mijn leven vertoefd en doorgebracht. En nog natuurlijk. Want op de hele baan houdt ze ook een hele bekende Buetink. Hè? Dat was een politiek vuurman. Wordt dat familie? Dan word je een pap. Dat wordt in de pap? Ja. Oké. Mijn pap is raadslid geworden in 1966. Maar toen woonde vooral op Heksenberg. Ja. Maar toen de vuile activiteiten natuurlijk toen ook vanuit het Helebaanse. Ja. Oké, maar ik ken dich vooral van de Heksenberg. Dat kennen we zo vast horen. Hè? Want als ik eigenlijk best naar de hand voor de liefde best geëmigreerd. Maar de best voor mij echt Heksenberg. Ja. Ik ben direct begonnen bij de voetbalclub. Want er was een keuze of je gaat bij de voetbalclub of bij de verkenners. En ik hou niks met de verkenners. Ik heb 2 linkse handen, dus ik sta niet pionieren. Dus ik ben meteen in de voetballerij terechtgekomen. En alle teams van de voetbalclub Heksenberg meegemaakt. En dat wordt toen al, dat die accommodatie lag toen al tegen de hei aan door? Ja, de jeugdaccommodatie die lag toen op de Heigerendelweg, bij het gemeenschapshuis. Hoe nu de kinder speelt toen is. Ja. En daar heb ik eigenlijk mijn eerste sporen verdiend als jeugdvoetballer. Uiteindelijk ook afgedwongen dat ik geselecteerd word voor Roda JC. Maar helaas is dat niet doorgegaan. Want ik raakte geblesseerd. Een rugblessure. Met als gevolg dat ik zelfs afgekeurd werd voor militaire dienst. Oh. En toen zag Roda ook op een gegeven moment van... dan gaat deze missie ook voorbij. Ja, dat werd dus de link. Ja. En toen best ze, dat is misschien achteraf wel zo verstandig... Toen best ze bij het... wat nu het UWV heet, best te werk gekomen? Of is dat pas naar de hand? Nee, dat is inderdaad ook heel toevallig. Ik wist wie dat heet. Mijn pap zag van... je moet een militaire dienst. Maar ik werd afgekeurd. En toen? Maar niet werken, geen uitkering. Dat wil ik niet hebben. Nou, dat was het parool. Maar ja, we moesten toch even gaan ondernemen. En dat was niet zo'n gemakkelijke tijd. Nee, dat was begin jaren 70. Maar uiteindelijk toen een leuk gesprek gehad met een mevrouw op het toenmalige gewestelijk arbeidsbureau. En die had een hele simpele vraag. Wat doe je het liefste? Ik zeg met mensen werken. Dan zei ze, dan kun je hier beginnen. En ik ben toen begonnen bij het gewestelijk arbeidsbureau als arbeidsbemiddelaar. Waar dat nog in de Gelijnstraat? In de Gelijnstraat. Ja. Als bemiddelaar bij het gewestelijk arbeidsbureau. En ik vergeet het nooit meer. Een van mijn eerste activiteiten was de bemiddeling via mijn toenmalige begeleidster. Er zat een kumtalig en een jong. En dan moesten ze proberen aan het werk te krijgen. En dan moesten ze doorschikken naar Bakker Pelt. Dat was mijn eerste verwijzing. Dus ik heb altijd vergeten, ik zie er helemaal in een papvuur mee. De man is aangenomen, overigens een bekende jongen van Molenberg. Ik noem geen namen. Maar dat wordt dan aangenomen. En helaas heeft die plaatsing een paar dagen geduurd. Want de man was niet geschikt voor het bakkersvak. Oké.
Maar goed, ik ben Ik neemt het dus net niet gewoon, maar dat moet lang geleden Ja, zijn. ja, dat is, ik ben daar begonnen in 75. Ja, ik ken ze nog. Maar omdat ik dus ook 50 jaar. gestopt ben met het voetballen, ben ik ook meteen bestuurlijk actief geworden. Dus ik hou toen eigenlijk allerlei activiteiten en de voetbalcluborganisatie en de bemiddelingsorganisatie. En dat was toen een hele intensieve tijd, met name omdat er natuurlijk een grote groeiende werkeloosheid was. Mede als gevolg van de sluiting van de mijnen. Die houdt de heng vol op het gewestelijk arbeidsbureau. Daar had het natuurlijk, toen had er nog een ganse tijd op de Putgraaf gezeten. Hè? Dat heb ik ook nog metgemaakt, ja. En toen is natuurlijk fusie op fusie op fusie op fusie, is uiteindelijk het UWV. Maar hast u dat ook nog, die fusie ook nog beleefd? Nou, ik ben, nadat ik op het arbeidsbureau ben begonnen, ben ik nog een jaar of 10 benaderd geworden door de toenmalige Globon-bedrijven. Globe Oranje Nassau fusie. Ben ik benaderd om door de rol van, toen hoorde dat personeelschef, en nu is dat dan wel manager en HR-manager, om de rol van de toenmalige personeelschef over te nemen. En toen ben ik, zal ik zeggen, na 10 jaar arbeidsbureau, ben ik overgestapt als personeelsmanager naar de gieterij de Globe. Bij de vestiging Hoensbroek Globon. Op te komen. Op de Kouwen, ja. En inmiddels besteedt het niet. Nou, toen ben ik in 2009, toen was ik inmiddels al 20 jaar bij die Globe. En ik moet zeggen, dat was een prachtig bedrijf. Prachtig in de zin, ik was fair, maar het was wel werken, hard werken. Werken in zand en stof. En zand is een natuurproduct en stof is een smerig product. Dus mensen hebben daar heel hard moeten werken. En het bedrijf was een heel erg familiebedrijf. Er werkten meer dan 300 mensen, zelfs op enig moment bijna 1000 mensen. Maar er waren heel veel familieverbanden. Vader met 3 zonen, 2 broers. Er waren zo'n 60 mensen, dus die allemaal familiair verwant waren. Dus vader met 2 zonen, vader met 3 zonen, families, schoonbroers, zusters. De moeder stond in de kantine, de zoon in de fabriek. Dus dat soort verbanden. Dus ik heb daar echt een hele mooie, prachtige tijd gehad. En toen moest ik in 2008, misschien kan je het nog wel herinneren, de financiële crisis, moest ik werktijdverkorting aanvragen. Ja, want er is wel wat los geweest, hè? Ja, toen is inderdaad de financiële crisis geweest. En toen wordt de productie, met name naar DAF toe, die is naar 0 punt gedaald. En toen heb ik dus werktijdverkorting moeten aanvragen. En toen hou ik dus weer contact met mijn voormalige collega's van het toenmalige arbeidsbureau. En toen is er gauw een link gelag, zo van, Henk, voel je er wat voor om hier de afdeling werkgeversdienstverlening mee op te starten? Dus het UWV is een werknemersaangelegenheid, werknemersvoorziening. En die werkgeversadvisering, die was redelijk nieuw. En die heb ik vanuit mijn HR-achtergrond mee begeleid op te starten. En dat was een hele leuke tijd. En dat heb ik dus tot 2023 gedaan. En toen bereikte ik de leeftijd van 67 jaar en toen werd ik gepensioneerd. Oké. Ja. Nou ja, en ondertussen ben je natuurlijk in de voetballerij ben je immer eigenlijk erbij gebleven. Hè? Bij de voetbalvereniging Heksenberg, Noorderhand de fusie, Nek Heksenberg. Ja. Dat is ook veel aan de hand geweest. Ja. Hè? Nou goed, bij Heksenberg ben ik uiteindelijk 2 keer 10 jaar voorzitter geweest. En ik ben op enig moment gestopt. Dat was ingegeven door de problematiek rondom de tippelzone. Die uiteindelijk dan geplaatst zou worden in Heksenberg-Paardenweg. Ja. Maar daar komen we gelijk nog even op. Maar ik ben inderdaad bij NEC Heksenberg. Ik heb dus die fusie geregeld in 2020. Of mede geregeld met een aantal mensen. En daar heb ik ook gezegd, ik doe nog 4 jaar mee. In de opstartfase. En dat was een hele actieve tijd. En we hebben die fusie geregeld. Dus beide verenigingen in elkaar geschoven. En dat is uiteindelijk dan NEC Heksenberg geworden. En de mensen werken nu hard aan een doorstart. En die slagen erin om volgend jaar in de 5e klasse te gaan starten. Het is niet gemakkelijk hè, in de voetballerij met de amateurverenigingen. Nee, de amateursport staat gigantisch onder druk. En we zullen ook uiteindelijk in het Heerlense terug moeten gaan naar 6, 7, 8 clubs. Ja. Om uiteindelijk het hoofd boven water te houden. Ja. En met name de vrijwilligerskaders, dat staat gigantisch onder druk. En natuurlijk de kosten, en met name de kosten van de energie. En de verplichtingen op belastingen en verzekeringen, die zijn zodanig geworden dat voor de kleine clubs niet meer op te doen is.
Henk, in het verlengde van die voetbalpassie is ook die muzikale keus te begrijpen. You'll Never Walk Alone. En daar had dat een keer in een volle Liverpool-stadion gehuurd. Ja. En dan Don't Forget Nu met de Lee, hè, met de Lee Towers. Met de Lee Towers, ja. You'll Never Walk Alone, Lee Towers. Sing it. With hope in your heart and you Nou, we blijven nog heel even in het voetbal, Henk. Want boete die plaatje, die ik bemoeienissen, is ze ook fanaat op het gebied van het Nederlands elftal. Ajax en Cruyff. In die volgorde of Ummezang? Die volgorde, want het hangt allemaal samen met elkaar. Want Ajax en het Nederlands elftal was Cruyff en is met Cruyff begonnen. Met name die voorliefde. Ik heb dus Cruyff zien opgroeien. En mijn eerste interland die ik heb bezocht was in 1974. Toen de WK in Duitsland. Gelsenkirchen en zo? Nee, in Dortmund. Okay. Dus mijn eerste interland was Nederland-Bulgarije. Nederland won met 4-1. En dat was voor mij de vuurdoop. Het was ook voor het eerst dat de oranje supporters in het oranje verkleed gingen. En vanaf dat moment heb ik heel veel interlands bezocht. Voornamelijk wel in Europa, maar zeker in Amsterdam en in Rotterdam. Dus in principe volg ik alle interlandwedstrijden. En ik heb dus Cruyff in het begin natuurlijk heel vaak mogen zien. De wedstrijd Nederland-Brazilië. De wedstrijd in Dortmund, dat Nederland ook won met 2-0. En uiteindelijk voor het eerst, en dat was toch wel een grote verrassing, met het totaalvoetbal zich plaatsen voor de finale. Waar we het nu even in de daar willen we het niet meer over hebben. Maar het zijn wel memorabele momenten natuurlijk. En vanaf dat moment heb ik heel veel wedstrijden gevolgd in Nederland, maar ook in Spanje. En nog, hè? En nog, ja. Wat gaat voor deze zomer maken? Ik ben daar niet erg optimistisch in, maar ik hoop dat we er toch in slagen om een groeimodel te creëren. En dan is het via de kwartfinale toch de halve finale. En ik denk dat dat het meest maximaal is wat we zouden kunnen bereiken. Okay. Maar goed, Nederland is toch tot 3 maal toe doorgestoten tot de finale. Dus helemaal uitgesloten acht ik het niet. Want op papier hebben we natuurlijk altijd een fenomenaal elftal. Maar ze komen altijd net iets tekort. En het heeft meer te maken met discipline dan met kwaliteit. Okay. Ja. Dat zijn ding woord, hè. Hey, er is nog iets heel erg opmerkelijks gebeurd in Heksenberg. En dan vooral ook in samenhang met de Angerenwijk Palemich. Ja. Dat was het juist al even overhouds over die tippelzone. Hè. Dat is toch wel heel erg bijzonder geweest toen ook. Hè. Dat hebben we met een paar man dat eigenlijk geleid en geregeld. Ja, dus hij is een paar man, dat is niet geheel terecht. Want uiteindelijk is het toch een heel gegroeid scenario geworden. Kijk, het begint eigenlijk opnieuw bij de gelopen. Want de toenmalige directeur die zag tegen mij van Henk, ze willen de tippelzone op de Koumen leggen. En er zijn nog een aantal alternatieve plekken. Wil jij gaan regelen dat het niet bij ons komt? Nou, na de Schouwburgsessie bleek dat het niet in een van de 6 locaties kwam. Maar in de wandelgangen hoorde ik al van het zou wel eens tussen Heksenberg en Palemich kunnen komen. Ik heb toen een bijeenkomst georganiseerd in de kantine van de voetbalclub. Er waren 50 verenigingen vertegenwoordigd. En die zagen allemaal unaniem, wij willen hier geen tippelzone. En ik had toen gezegd, ja, ik heb mede geregeld dat het niet bij de werkgever kunt. Je kunt dat in mijn eigen achtertuin. Dat laat ik niet gebeuren. En toen hebben we dus een protestactie georganiseerd. In het begin puur administratief juridisch. Dat heeft 4 jaar geduurd. Die 4 jaar hebben we dus ook heel veel bezwaarschriften ingediend. Bezwaarschriftenprocedures gehad, rechtszaken gehad. We hebben alle mensen vaak een formulier laten invullen. Dus de gemeente moest 1300 bezwaarschriften in behandeling nemen. Dus dat was een gigantische klus. En uiteindelijk is de tippelzone toch gerealiseerd, gebouwd, aangelegd.
En op 6 januari 97, met min 20 graden, werd de tippelzone geopend. Voor de dames. En de heren natuurlijk. En toen hebben we een massale actie georganiseerd. En uiteindelijk stonden er toen 1000 mensen op de tippelzone. 1000 bewoners. Die mensen hebben daar gewandeld. En door het wandelen is die tippelzone uiteindelijk niet geëffectueerd. En dat had er meer in jaar volgehouden. 400 dagen. Dus er is 400 dagen gewandeld. En op een gegeven moment was het wandelen zo massaal dat we hebben gezegd, we gaan met ploegendiensten werken. Dus het hele scenario, dat nam hand over hand toe. En dus groepjes van 20 man, die dus dan ter plekke waren. En die bleven maar wandelen. Dus dat was een legale actie. En die legaliteit die heeft veel bewondering gekregen. Zelfs tot ver in het buitenland. Van hoe kun je een prostitutie ontregelen? En laten we wel wezen, er is altijd gezegd, jij of jullie hebben gewonnen. Daar ben ik het dus niet mee eens. Want uiteindelijk, het probleem is niet opgelost. Nee. En de dames, waar het ook voor te doen was, om die te helpen, tegemoet te komen in de organisatie, zijn uiteindelijk de dupe geworden van de aanpak van de gemeente. Dus we hebben eigenlijk geprotesteerd tegen de gemeente, omdat dat een vorm van een overval was. De gemeente zei dan plotseling van die 6 weken komen we er niet van aanwerken, die 6 plekken, en dan leggen we het daar neer. En het probleem was uiteindelijk dat het publiek, dus zowel de dames als de heren die gebruik wilden maken van die tippelzone, die moesten dus door die wijk heen. En dat was natuurlijk het grote bezwaar. Ja. En de rol van de politiek en de overval. En dan leer je ook in de politiek, dat ook al heb je op basis van argumenten gelijk, en kun je ze eigenlijk overtuigen, dat gelijk hebben en gelijk krijgen ver van elkaar ligt. Van wat de durg, Henk, want het is wel heel bijzonder wat er gebeurd is. Vastelovend, een van de belangrijkste bijzaken ook. Want op een gegeven moment was je Prins Carnaval op Heksenberg en dat zou ook niet zonder gevolgen blijven. Nou, het was voor mij eigenlijk een verrassing, want ik had niet direct altijd wel carnaval gevierd, maar niet georganiseerd. En, het bestuur van de carnavalsvereniging kwam op ziekenbezoek bij mijn pap. Op een gegeven moment zei hij, het zou wel eens kunnen zijn dat ze jou als prins vragen. Maar dat gaan we niet doen. Dat was zijn parool. En het was een hele gezellige bijeenkomst. Uiteindelijk kwam de vraag toch boven tafel. En dan heel diplomatiek zei ze van, ja, ik zal dat eens bekijken. Ik denk daar zo over na. En dan werd gekald over hoe zo'n organisatie in elkaar zit met prinsweren. En ik moet zeggen, dat was allemaal heel goed geregeld. En het bestuur was heel conscientieus in het maken van afspraken en het opvolgen van afspraken. En de mannen waren weg en toen zei mijn pap zo plotseling, Henk, het zou toch wel leuk zijn als je dat deed. Okay. Ja. Nou ja, dat is het goed. Op een gegeven moment Heksenbergse vastelovensvereniging, de rode jeskes, zal ik maar zeggen. Ja, 1984 ben ik dus prins geworden. En ik moet heel eerlijk zeggen, als ik ergens geen spijt van heb, dan is het van dat gebeuren. Maar dat is ook blijven hangen bij de vereniging. Ik ben er daarna blijven hangen, met name ook bij de oud-prinsen. En ook nu, de vereniging besteedt inmiddels al 5 keer 11 jaar. Ik heb 2 keer 11, 3 keer 11, 4 keer 11, 5 keer 11 mogen ervaren. Bij 2 en 3 en 4 keer 11 zelfs mee in de organisatie meegedaan. En het is een hele mooie vereniging, het is een hele trouwe vereniging, een goed georganiseerde vereniging. En ja, daar kunnen we wel trots op zien. En dat is dus toch ook in zo'n wijk als Heksenberg, waar de harmonie goed draait, meerdere clubjes goed draaien. Ook de carnavalsvereniging en het carnavalsgebeuren binnen de wijk Heksenberg, dat loopt fantastisch. Ja, heel mooi. De manifesteert zich tegenwoordig ook als talkshow-host. Want er has al verschillende van die talkshows georganiseerd op verschillende plekken. Over voetbal, maar ook bijvoorbeeld over de gemeenteraadsverkiezingen. Dat is ook wat een sluimerend talent. Ja, dat ik weet niet of ze dat zo wil zeggen. Meer ingegeven door het feit dat ik het voornemen had om in mijn pensionering een boek te schrijven. Ik heb dus een boek geschreven over mijn leven. Alle ballen in de lucht. En dan zussen, ik had maar 1 speelgoedje. En dat was een bal. Dus ik heb nooit met Lego gespeeld en nooit met uitetjes. Dus, en toen zei mijn dochter, ja pap, je hebt toch veel ballen in de lucht moeten houden. En dat was reden om te zeggen van, dat ga ik doen. Toen ik dat boek klaar had, toen had ik zoiets, en nu dan?
En ja, toen kwam zo'n beetje het fenomeen van Heerlen erfgoed. En zodoende is op een gegeven moment de gedachte ontstaan met een aantal mensen om een voetbalcafé te organiseren. En niet alleen om de voetbalsport de revue te laten spelen, maar ook om mensen na te laten denken over herinneringen. Herinneringen van vroeger. Oude glorietijden. Oude glorietijden. Zo van wat heb je meegemaakt? En ja, dan komen natuurlijk verhalen naar voren. En ik ben begonnen in de kantine van NEC Heksenberg. En dan vertelt Funske Frisse over zijn voetbalplaatjes. En over Abel Enstra. En over Frans de Munk. Het zijn vooral de verhalen die... Van Vreuger. Ja. En Pierre Vermeulen vertelt dan over zijn wedstrijden met Roda tegen Anderlecht. En zijn activiteiten met Feyenoord in Japan. En zijn deelname in het mini-WK in Uruguay. Dus daar komen allerlei bespiegelingen naar vuren. En ja, van de een kunnen we de ander. En toen hebben we dus een voetbalcafé georganiseerd in de Poort van Heerlen. En daar is weer even de gedachte ontstaan rondom de gemeenteraadsverkiezingen om een politiek café te organiseren. En vanuit mijn affiniteit dat ik zelf ook 2 x 4 jaar in de raad heb gezeten, heb ik daar wel, mag ik met enige bescheidenheid zeggen, wel wat gevoel voor. Dus ik heb inmiddels 2 keer een politiek café georganiseerd. En de reacties zijn zodanig dat ik zeg van dat gaan we binnenkort nog een keer doen. Dus op 27 mei ga ik met wat nieuwe raadsleden aan de slag en misschien met een aantal mensen van de nieuwe coalitie. Ja. Nou Henk, fijn dat ze met me gaan willen kallen. We sluiten af met de Elske en met een stichtelijke spreuk van Dick voor de lui heen. Gezondheid. En het parool is you never walk alone en verhouden van de verbinding. Proost. Anger hier bij Moelen met Pelt. Muziek. Ik vind het leuk om met jullie samen muziek te maken. En dat is ook meteen toen de reden geweest om na 34 jaar om er weer te stoppen. Omdat ja, het was eigenlijk alleen maar groot, alleen maar finales. En ik wil terug naar dat kleinschalige. En dat hebben we gedaan.